2 meter. En 95 centimeter. Ja, het zijn echt aardappelen. En hoe kan dat nou? Waarom zijn ze nou zo groot? Voor het poten leg ik eerst een baksteen op de grond. Dan leg ik de aardappel op. Dan dek ik hem af met grond. En zodra de aardappel boven komt, dan ga ik hem afspoelen. En zorg ik dat er geen nieuwe knollen gevormd worden. De plant wordt dan gestimuleerd om te gaan groeien en te bloeien. En dat is gelukt van het jaar. Ik heb ze ongeveer de eerste week april gepoot. En door al dat donkere weer wat we gehad hebben, zijn ze nog extra de lucht ingegaan. Het was natuurlijk een waardeloos voorjaar, maar om te kruisen is dat geweldig, want we moeten een beetje koel weer hebben. Het is dit jaar heel goed gelukt. Ik heb nog nooit zoveel kruisingen gehad die geslaagd zijn. En ik heb flink bessen. Mooie trosjes. En vaak bloeit de aardappel maar in 1 etage. Nou, hier kan je zien, dit is de eerste etage. Dan een aantal weken later in de tweede. En de derde. En er zitten nu weer bloemen in. Maar dat wordt meestal niks meer zo laat in het jaar. De meeste planten heb ik wel 2 tot 5 trossen met bessen. Verschillende kruisingen gemaakt. Tot soms wel 8 toe op 1 plant. Deze bessen die zijn al losgelaten van de steeltjes. Dus dat geeft meteen de reden aan waarom dat er overal zakjes omheen hangen. Nu heb ik hier mijn kruisingsschema. Dan heb ik hier wat gebieden grijs gemaakt. Waar ik graag veel kruisingen wilde maken. Nou, dat is redelijk gelukt. Alle zwarte puntjes zijn alle kruisingen die geslaagd zijn waar bessen aan hangen. Hier in deze potten heb ik het geel vlezige spul staan. Er zit gemiddeld een beetje minder groeikracht in. Er zit natuurlijk ook minder buffer in zo'n pot. Die zijn al flink aan het afrijpen. Maar ook prima tevreden over het aantal bessen. Kijk, op een gegeven moment rijpt zo'n plant helemaal af, gaat hij gewoon dood. Dus deze bessen die kunnen er nu wel af. Als ze een beetje verder afrijpen, verzamel ik ze in deze bakjes. En laat ik ze op een koele plaats een beetje narijpen, voor ik de zaden eruit haal. Zelfs aan de Aztec Gold, een diepbloeiende ras, heb ik tetraprylide opgesmeerd. Er hangen bessen aan. Maar stel je er niet te veel bij voor, want vorig jaar zat er gemiddeld maar 1 zaad in zo'n bes. Waar dan tetraprylide planten uitkomen. Afgelopen 2 jaar viel het nogal tegen met slagingspercentage. Maar als ik nu ruwweg een beetje kijk, dan heb ik ongeveer 80 trossen bessen. Nou, als ik dan uitga van 500 zaden in zo'n tros, nou, dan zou ik 40.000 zaden hebben. Nou, je begrijpt wel, dat kan ik allemaal niet zaaien. Maar het is wel lekker om weer een beetje een reserve te hebben. En dan kan ik de mooie eruit zoeken. En waarom lukt het nou wel of waarom lukt het nou niet? Je moet een beetje geluk hebben met het weer. Als tijdens het kruisen mooi donker weer is, dan lukt het gewoon beter. Slaan ze ook beter aan. En er zit natuurlijk ook verschil in de oude planten. De ene die bloeit genetisch makkelijker dan de andere. Bedankt voor het kijken.